dan nou broer? Vat hem zo. As hy, dan raai ietsie. Kry maar. As hy boya, daar so hy. Wel dan. As hy. Ja, net bietjie. As hy. As jy foto hom so. Is dat? Kry maar. Veel geluk. Zoals ik al zei, je hebt een awesome game gehad. Hoe was je game geweest? Voor mij was het hij was hard geweest, hij was harde werk geweest, harde werk ingezet. De hele week geoefend. Aangezet, ik heb de hele week commissie afgezet, ik ga voor man of the match die week. En ik heb maar gaan doen wat ik het beste doen en op het einde van de dag toen zit ik man of the match. En dank je voor iedereen en elk wat samen speel, waardeer iedereen en elk. Dank je voor elke speler wat je tijd opoffer. En dank je Blanco voor de gemeenschap, veel ondersteuning en voor iedereen en elk. Veel geluk en sterkte voor die seizoen. Baie dankie.